besef, dis ek die nie en dis reg die nie. Ek hustle hard, so nou weet jy hoe kon jy nie van my in die plek sien nie. Ek het besef ek sien alleen die in my oë, so hulle sal nooit sien wat ek sien nie. You would not have the desire unless you were capable of its achievement. Your burning desire is nothing more than an accurate picture of what you will one day become. Van dat ek die goed besef het, viel het ek liewe bieten. Die fijne flow van 'n verdieping. Besef life is ek victim. Ek het so in baie dinge gezoom, dat ek vergiet het van die pieke. Ek het besef baie vriends is sleg vir my. So myself te sê, het ek weggeblij. Na die het ek baie dinge recht gekry. Hoe meer ek weggeblij het, hoe meer goeie nuus het ek gekry. Ek wou met tyd gesoek. Ik wil niemand zijn tijd morsie, want selle tijd moest ik mijne ook besef dit, besef die. Hulle sê ek kon 'n skat myself, wat ek besef dat ek rap kwijt, moet in op sikkie. Ek voel soos Lionel, wat ek is hier ritsie en life is bietjie messy. Ek het besef die pyn gaan nie weggie, groot genoeg om te besef dat groot mense is nie altyd reggie. Wat hy minukie, hulle is die reggie. Ek het besef ek kan nie 'n battle wen wat iemand anders veggie. Het raak die pressing, wat ek inspire nog once die jong ladies gaan vra vir Jessie en nie net in die plekkie. My hele doel is om vir hulle te wys dat failure is 'n blessing. En daai sien met die, ek het besef dat ek nog nie als besef het wat ek moet besef nie. Hulle wil my afbring, gaan nie afkom nie, hulle moet maar op die dak klim. Hulle wil my afbring, gaan nie afkom nie, hulle moet maar op die dak klim. Hulle wil my afbring, gaan nie afkom nie, hulle moet maar op die dak klim. Hulle wil my afbring, gaan nie afkom nie, hulle moet maar op die dak klim. Hulle wil my afbring, gaan nie afkom nie, hulle moet maar op die dak klim. Hulle wil my afbring, gaan nie afkom nie. As ek dit as op die myne mag as 'n vrou twak oor die see af. Wat kom nou? Die wanneer van dag kom van julle. Weet jy wat doen julle? Van alles. Yo, what's up, is? Hij zegt, ik zal Noah wie is. Kom sit hier so.
Klaar. Dat is de eerste keer wat dit gebeurt. 10 minuten geleden toen ik al klaar zat met gedoof. Ik ben net aan de boete van mij iets geholpen. Man. Hallo. Je hebt nog tijd om te denken, broer. Dat is jouw feelings. Jouw gedachten. Hierzo. Die tijd van je kakkie. Regen. Wie is ook om gebruik ik jou? Wat ik erop vannacht. Ik zie een clown niet. Ik weet hoe niet zo oprecht te doen. Nee, Regen. Ik gebruik jou. Omdat ze hongerig. Niet voor kost, maar we herkennen. Regen. Zij denkt zij kan. In je invloed een meestraat is. En de andere voet in een rapstudio is. Terwijl die rap kwam struggle. Het is nog steeds een struggle. Ik heb het de hoonsappies. Hij is al wat ik eet. Ik weet niet wat zij deed. Hallo. Ze vat uit de room. Dan fok out zij. Maar die bij mij. Ben ze van mij de room. Ze zien zij. Ze zien hoe mensen in Spanje. Ze zien. Vertrok van collega en om te luisteren. Hij man, hij is man para Mikey. Ze deze stem toen ze op te praten. Ik was het zijn. En zij zou mooi een pakje van mij gaan drop. Die vriend was neergegeven. Dus die weer met tijd mocht. Zodat je laatste performance is. Anders dan. Denk ik. Wat is er mee? Away Mr. Fancy, Regan Virana. Dat was dagtijd voor jouw kakkie boete. Zij nooit tijd in. Zij was niet waar ze komt na. Zij vergeet sambil jelas sekarang na. En butuh eerst een mes na. Ai, ik heb het vergeten. Ik heb maar net begin dink en begin kies. Zij verkies maar aan het weer van vaak sappies zij. Zij drop. Ik wil voor een man. Dat mensen dood maakt. Wanneer happy is. Je waar Regan man. Zij is hetzelfde. Zij maakt dood voor plezier. Ik zie jou strijd. Ik weet wie ik is. En ik is wat ik is. Maar zij is een rap die naam. Al leidt hij wat ze dromen en ze tekens vertrapt. Om aan hun steek te werken. Wat wil je boete? Ik wil even kijken hoe een schouders elke keer als ze drop gaan doen. Ik wil even me voelen zoals ik voel. Ik wil even me bang wees. En laatst als ik bang was, ze me geloos. Ik heb toch geloos. Omdat ik er zien. De mensen afbreken. Explain, ze hebben wat sapjes. Ook je moet niet weten waar je te krijgen. Ik heb alle tijden. Oh, heel nog jalo. Zijn mensen zelf beloven ze aan open met die lijn? Wat lijn is die aan nu? Ik dacht dat hij is de laatste. Maar hoe moet een man maken? Ze krijgen een haast mee voor man. Leef je dan mee voor hem? Zo
Zij besluit, ze blaast hun leven weg in rook. Maar ik moet elke dag om zeker maken dat het zo right is. En zij is recht aan. Away met bon weken. Maar niet te kiezen. Maar niet te werk. Geen man niet te stem. Maar ik is ook maar niet te moeg leiden wat ik hier keuzes genomen in mijn leven. Hallo, meneer, maar je komt vertellen van stemmen en werken, man. Kijk hem wat de kakken zijn. Kan je niet zien dat ik op bureau uitbrengen en die nummer zitten? Volgende keer is de machine met batterijen. Alles gaat nog uit. Sini bang, hari ini bang kabawat. Sana nama sudah lah. Sama ni kan saya sana. Zai, wat zijn hij fucking zak, Zai? Dank je wel morgen met die wat in die zak is. Zai, shit, Zai, kom. Shit, fucking zak, Zai. Kijk, wat zo steek of vriend. Jij zak iets, Zai. Jij zak iets, Zai. Maar alle paden zullen maken voor zin erop en sloom. Ik is die ouwe niet dat moet dat ze je zie Annie. Trap op zijn kop en gaat heel zo op paniek. Voor mij moet ze schieten, ik zie bang voor die Gannie. Moe van die bitches, ik move met een mami. Hoe kan ze stip in die doop? Zij gaan niet die zo, ik laat voor het zo. Zoek met mijn slitbroed, ze maak je het zo. Als steek dat ze wit, ik zie innigste doop. Voor zij pijn niet van je, ik kon houden zoals gisteren. Zij is een baas, ik slaap zo mijn zuster. Mijn broer zit, lijn is niet borrels in kusten. Panzers is hard, ga je stam zoals een buster. Hij moest vol cream, nou is allemaal gepatten. Oh wat is het, dat je dik in de gatten. Dood op je plaats, maar die hoed in de stad. En ik eet in je varkie, ik zoek met mijn matten. Zij is niet zo dolly, die dikke is op dag. Zij is niet zo hoentje, zo zeker voor mij zag. Ik laat die maandag af, voelt ze zo vrijdag. Zal zij willen die pen van haar lijf af. Ze kijkt in mijn ogen en dan zien ze niet rooi. Kon naar die goptoes en maak van mooi. Ik gie je een smiley, niks binnen niet kooi. Als je zo'n zak in dan schreef ik niet woi. Als ik eens ga stippen, dan zoek ik mijn pay. Je biedt een Ferrari, de wijze me rij. Ga nice aan met Kari, nou kent ze niet mij. Mijn ex was ziek, maar was allemaal geplay. En even die devil had klasse bij mij. En even die mammies wil samen met glij. Maar dan ga niet verdedigen, wie is boeta oké. Gedacht is een player, maar niet eens een gay. Maar nou check ik hier rappers, ik terug in die beats. Tongen wat valt, daarom durf ik niet beats. Tongen wat klap, daarom naar ik je beats. Het Judas is even op Jesus gesliep. Zo hoe kan je... Ja! Simmons, hoe raakt ze nou? 113. Hij fucking Regan. En dan fucking teruggewezen dan. Met die fucking collectie nou. Hij is laat ja, maar ze reden. Reden! Ik ging je fuck om. Voor reden niet. Laat kom. Een zwak discipline. Een zwak discipline. Als je weet, dat je nek op de hak zit. Voor die spelletjes. Ja, maar zo dik je. Rafana man maar cheat. Am cheat. Nenze la zaak. Maar lood of die wat hè. Nee! Zij weet mos wat gaan gebeuren. Zij geld die vanavond is. Ik klaar die tuig beloven. En doe je dat bliksem. Hou niet van wachten. Als kind zei.
Ze moet horen wat ik weet. Sabela, en wat zal hij nogal weer? Is 70 dan, je kunt tot jullie aan hebben. Maar die kon je niet en die weet, hoe ik ken. Na te be kon er dan tot jullie aan zijn kapij 70 dan. Regen, wat wil je me nu? Zo Ricken, als we alleen maar boom, wij ja doen nog eens aan. Ik ga nog eens aan je. Een zoon, niet tell me ja, wat ik denk dat ja, en die roept aan mij hoor. Je weet wat, Max. Ik heb het vaak lijkt je goed gemaakt in die game. Het lijkt je geweest om geld, tani, zijn en taal. Zodat ze weet is het vaak over. Die een ding is die. Ik, Chappies, ik heb me vaak liever hier, want die fucking gaat te doen. Kijk nou, en nou, ha? En nou moet ik fucking kom horen. Zijn naam is betrokken bij schittering. Samba hiyo ndio tunga nayo. Amjita. Neno. Ya kwazo. Kaya tunaanza. Als hij mij op je bescherm, dan is hij vijand. En in die wereld beschermt je bos met waarheid, niet met geheimen. Jou, verdollen. En zij voor ik zie. En ik plek voor mijn uitzicht, maar de schieter in plaats gevonden. Als ik me uitvind, dat er regionaal vrekkers overleven nog. Hoe ze begraven is. Wauw, ja pila. Zo team. Dan moet hij kom staan vandaan voor mij. En betekent hoe ik vandaan, mijn naam, mijn zoiets kom erin. Want als hij niet komt vandaan toe, begraaf ik hem zelf. Papa, zeg gasten aan. En hoe kon dat gaan? Ik doe jullie aan de beste ventilaan. Als ze eerst staat, je was eens een moest bij geweest. En bedoel nog al die kak met hem. Die viel, ja die van jongen enorm. En de chapie zei pili, we boeken gewoon nou weer pa. Oh, zei die goed te horen. En ze neemt ze maar aan als ik. Ze is gebeld om te checken wat ik zie. Wanneer ze dat zag, ik kon nog een hotel daar in zee. Dus keten hem ook wat. En zij heeft me aangegoed zo'n bewijzen. Voor wat? Om jou kapot daar te houden. Het is zo mooi man, relax. Kan je trouwens kamala op chappies. Ja bo. Vol. Zij moet de fucking werk recht doen. Zij mijn naam is Koeno. Zij moet mooi van haar feit. Met zijn baby kak van die fucking lijkt in niemand. Ik zie ouwe niet dat moet dat je ziet Annie. Trap op zijn kop en gaat heel zo paniek. Voor mij moet ze schieten, ik zie bang voor die Ganni. Move van die bitches, ik move met een mami. Hoe kan ze stipt in ik dood?
Sy gaan nie die so, ek laat vir het souk. Souk met my slipbroeds en maak jou het souk. En steek dat ze weet ek sy enigste doop. Vir sy pijn die fame, ek kon hou het soos gister. Sy is 'n baas, ek slaap so my sister. My broer sê het lyn is net borrels en kuste. Panses is hard, hy stoos die biste. Game is vol cream, nou is allemaal gebatten. Hou wat is sidderkie dik in 'n gatten. Koud op die plaas met die hond in die stad. En ek het nie meer varkie, ek soek net my matten. Sy is nie die dolly, die dik is op vrijdag. Sy is nie so hondkie, so sy kan van my zacht. Ek laat die maandag al voel soos 'n vrijdag. Sal as sy wil het die pen van haar lyf af. Kyk in my oë en as sy nie rooi. Oh, it's up. Maak van Is mooi. dit lykie man? Dat was 'n setup man. Hallo, sy. Dink jy vaak mense is dom? Nou te setup. Op my property. Ek beloof jou, Tsappies my boy, hy was 'n setup my bro. Sy weet dan hoe ek kom altyd op tyd. Hallo, sy lykie. Ek het vir kinders. Nee man, Tsappies man. Ja, hy lê nie meer. Ek beloof jou, Tsappies. Ek sal alles doen om my vermoë goed terug te kry. Al vat het my hoe lank? En sy, dat ze speel moet mij werken. En de man dat speel moet mij werken, moet vrek. Maar ik vrek die vaart. En die is jouw laatste fucking keer. Next time, Fred Gerera. Next time, Fred Gerera.